Techniek speelt een steeds belangrijkere rol in onze maatschappij. Of je nu werkt als installatiemonteur, projectleider of werkvoorbereider. Samen met alle andere technici draag je elke dag bij aan een slimmer, duurzamer en schoner Nederland. Terwijl jij als technicus elke dag aan het werk gaat, wordt er een nieuwe generatie klaargestoomd. Een generatie die graag in de technische sector wil werken en straks voor vele commerciële en maatschappelijke uitdagingen komt te staan. Wij, technische ONO-fondsen en het onderwijs, willen de kloof tussen het onderwijs en het bedrijfsleven overbruggen en de nieuwe generatie het beste technisch onderwijs bieden. Zo kunnen zij in de toekomst direct aan de slag met de juiste skills. Om dit te bereiken zijn er ervaren en enthousiaste technici nodig die het leuk vinden om af en toe voor de klas te staan, op zowel het MBO als het VMBO. Naast je huidige werk met één been in het onderwijs. Deze combinatie noemen wij de hybride techniekopleider. Want juist mensen die in de praktijk werken hebben de kennis en ervaring om de nieuwe generatie op te leiden. Voor jou een nieuwe uitdaging, voor ons een manier om jongeren op een mooie toekomst voor te bereiden. Om als hybride techniekopleider aan de slag te kunnen gaan, hebben we voor jou een uniek scholingstraject ontwikkeld. In dit scholingstraject van een jaar volg je op een aantal avonden een onderwijskundig programma. Je maakt kennis met verschillende soorten beroepsonderwijs en je gaat ook daadwerkelijk naar scholen toe. Waardoor je stap voor stap leert hoe je jouw vakkennis en ervaring aan jongeren kan overdragen. Na dit professionaliseringstraject heb je de juiste basis om als gastdocent of als praktijkbegeleider bij MBO of VMBO-scholen aan de slag te gaan. Mocht je een uitgebreidere rol willen binnen het onderwijs, dan kunnen we jou ook hiermee verder helpen. Zo kan je naast je werk een leven lang leren en draag je bij aan het opleiden van jouw toekomstige collega's. Scholingstraject Hybride Techniekopleider. Voor jou en de toekomst.